Vandaag 15 juni 2018. Zoals je ziet hier, de dijk is echt verlaten. We zijn toch al bijna met een vakantie. Maar er is momenteel dus geen kat hier te zien. Het is wel een hele mooie streek voor je wandeling te maken. Een beetje goede lucht en veel rust. Het is prachtig. In plaats om te wandelen, veel rust. De lucht. Het is echt, het is een mooie streek, maar er is toch wel heel weinig volk.